Suriname, goedemiddag. Zoals je hebt gehoord zijn er wat discussies en ruis over de kosten rondom de inauguratie. Is het 20 miljoen, is het 30 miljoen? Een man, een woord, we kennen het systeem, tapan passie. En vandaag hebben wij in Diana hierover gesproken. Breedvoerig ook, het besluit is dat de regering de samenleving gaat informeren over wat het is. Wat ik u al mag zeggen is dat u gerust kan zijn in Abroko UED. De bedragen zijn hier aan de monitati en men gaat goed uitleggen en u gaat het begrijpen. En zoals voor de verkiezing beloofd, sano boom, no boom. Sano mang, no mang. En als er zaken zijn die niet goed zijn gegaan, gaan we het aantameren. Maar lepo betaki, ook in het systeem, tap aan je passie. Er komt een uitleg. Thank you.